pakte mij vooral. Mijn kameraad vertelde me er altijd al over. En die was al heel enthousiast. En ik ging nog zoiets, ach leuk. Maar toen kwam ik eens bij een boskfan. En daar zeg ik dus, laten we uit dat wetter komen. Op stengels kroepen. Toen bruts die larven bruts op een reg iepen. Het zijn hele lelijke lietse bruine dingetjes. En daar kwam een libel uit die zich oppompte, vleugels, alles. Ja, dat zette uit. En dat wie als schitterend beest uit zo'n lelijk bruin larfke. En op dat moment, ja, toen begon het eigenlijk, daar is mijn liefde een beetje ontstond, zeg maar. En sinds dat moment, val ik zo lastig weg maar ken. En dan wil je ook zo'n beestje filmen? Had heel ken wel, ja. Ja. En is dat al slagen? Zijn oorlogslagen dat. De beestjes bent was, maar als je een hele grote geduld hebt, dan meestal vleien ze op het laatste moment voort. Maar als hij uit en terug blozen zitten en als het maar vaker naar beziek is, dan lukt het zelf een keer. En dan gaat je het sneller kloppen? Ja, want het een zeldzame soort is wel, ja. Luister je naar het ritme van die hart, naar het ritme van die hart, naar het ritme van die hart, naar het ritme van die hart. En luister je goed, is hoe dat slaat. Het ritme van die hart. En wat is nou jouw heilige graal? De Noordse winterjuffer, dat is mijn beestje. Die komt er sjen niks aan, maar die komt in het najaar uit het wetter. En die gaat dan op bepaalde luwe plakjes zitten en daar overwinteren ze. Dan laat ze zich invriezen, insnijden. En zodat ze in het voorjaar als eerste bij het wetter binnen. En dan hoeven ze de concurrentie net aan te geven met oorlibellen. En ze hakken ze in je vong, die wisten we te hingen op een stengeltje. En op een dijk kwam het bij het beestje en toen lei er op een snier, een paar centimeter snier, daar lei er op, beverzen. En een paar dagen later ben we weg in de gang, dan weer er een paar centimeter snier opvallen, dus hebben we heel fort. En dan daar had er een week lijn ongeveer. En als die is dijk begon het heel mooi te tijen, heel mooi te tijen. En toen had ik hem heel voorzichtig wat uitgeroepen. En ik ging hem vrij en een minuut is 20, toen 2 graden boven nul, een minuut is 20. En daar begon het eerste poortje te bewegen. En dan had er in dik 2 uur tiert, weer zo'n eindje verder kropen, weer op een stengel. En de honger was dus maar. En zo komen die beestjes de winter terug. Het ritme van die hart. Het ritme van die hart.